Op het eigen is het een eenvoudig veldje. Maar dit terrein bij de ijsclub zorgt voor een soort argewage in Gietjerk. Het veld wordt door de feestcommissie gebruikt voor bijgelijks dwarsfeesten. Aan de zuidkant moet nou een 16 meter hoog flatgebouw komen, maar rond van winkels en 15 appartementen. Als je hier de jachtmesten ziet, daar zie je een hek. En dat is in wezen de achterkant van het nieuwe gebouw. Die mast met ongeveer zo'n meter hoog. Dat betekent eigenlijk 2 keer zo hoog als die masten die er staan. Het wordt één grote wand. Alleen waar wij daar benauwd voor binnen is, wanneer er een groot gebouw komt, er komen 15 appartementen in. En waar wij eigenlijk bang voor binnen is dat wij klachten krijgen van die mensen dat gewoon het feest hier net meer plak vinden kan. En dat wij gewoon geen plak meer hebben in deze mooie mierskip om dorpsfeest te organiseren. Al zo'n 2000 treien wordt er praat over nijbouw in het dorpskern. Dus is de schrik groot dat de gemeente Vlinderwieke de nieuwste plan presenteert. Als er een groot gebouw komt direct aan de rand van de ijsbaan, dan zal dat ongetwijfeld een enorme slagschaduw gaan veroorzaken op de ijsvloer. Althans, de ijsvloer die we hopen te krijgen iedere winter. Maar zo'n schaduw belemmert de ijsaangroei. Dus daar zit onze zorg. Zorg dat we over een paar jaar geen ijsbaan meer hebben in het dorp. Klaas Bokma werkt onder andere van het veld. Hij denkt dat er net genoeg aan het belang van het dorptocht wordt. Nou, ik vind gewoon, het is net een mooi ontwerp en we kunnen dat nou nog keren. We kunnen nou nog wijzigen, dan maar een nieuw bestemmingsplan, dan wordt het maar eenmaal aan. Maar dat hindert dan niks. En dat maar net op de manier dat het nou voorgesteld wordt, maar ik denk dat ze beter naar mij luisteren. De Belutse partijen willen dwarpsgenoten wekkerskotje. Ze hebben een post op Facebook gezet om bewoners in te luchten. Ze lieten ook een spandoek drukken. Nou, wat we eigenlijk hopen is dat we met alle belanghebbenden rond de tafel gaan. En dat we gewoon gezamenlijk tot een goed plan kunnen komen. Maar ken dat nou nog net al? Nou, dat kan nu ook nog wel. Maar wat je ziet is dat mensen de noodzaak blijkbaar niet hebben gevoeld. Of niet de urgentie. Of niet de consequenties goed hebben gerealiseerd wat het dan betekent. En dat is een beetje wat we nu hopen te bereiken. Als een dwarsfeest hier net meer is, ja, dan kan Pakenbergen net maar eventjes van het parkeertrein het ijsbaantrein op met de Lietsebaan. Maar dan moet je ergens buiten het dorp zitten gaan en dan is dat eigenlijk alleen maar voor de jeugd. En dan is eigenlijk het doel van het dwarsfeest, een feest voor iedereen, dat streeft zijn doel voorbij. En dat is deze en deze kant.